Wat vind je hem nou zo leuk om hier? Omdat het een lief is. Vind Jip het eigenlijk wel leuk? Zou zwemmen? Ja. Maar die op Pico denk ik net zo. Ik denk dat het daar wel Kun je graven naar de hele Pico daar? Is maar wat jij. Is dat een sprinter eruit? Nee, wat zet je? Het gebeurt gewoon. Ik zei het nog! Die komt die pakken met op de boerderij bij. Ja. En toen hadden we erin horen en toen begon hij op zijn eigen te lezen. En toen hadden we op Pika, op zijn Pika, hier achteraan. Ja, want op zijn eigen daar kwamen jonge eentjes uit. Zijn hem de stiekem pieken al in bij die? Ja. Wat gebeurde er toen? Toen kwamen jonge pikjes uit. Toen per week, 3 weken wachten. Toen kwamen jonge pikjes uit. Maar dat zijn dus net zijn eigen mensjes. Nee. Had je dat net in de gaten? Nee. Nou, net als ik er ben aan boord denk. Ja? Ja. Ik pik ze er heel los uit dan nou. Ja. Zullen die hintjes nou ook eenachtige dingen leren? Dat denk ik wel. Ik denk het zwemmen net. Nee, dat denk ik net nog. Ik denk wel een beetje hetzelfde erdoor. Als het iets hetzelfde door. Dus er worden wel aparte hintjes. Ja. Hele pikken heen. Hey! Goedemiddag. Dat klopt ook nog. Hey! Goedemiddag, welkom bij de Klokkendokter. Komt u binnen? U bent nu in de operatiekamer van de Klokkendokter. Ik heb net een nieuwe patiënt op de operatietafel neergelegd, waar ik dacht ik zal er maar eens even lekker aan gaan beginnen. Wat is er met de patiënt? Dat zijn hartje staat stil. Ja, die proberen we weer aan het lopen te krijgen. Dit is hem. Dit is een heel klein Saans klokje van het merk Wuba. Heel oud merk, maar een heel goed merk is dat, hè? Nou, en daar zit het hartje van de klok. En dat zal er dan uit moeten, hè? Kijk, dat moet er eerst even af, want dan anders krijgen we hem er niet uit. We zullen hem ultrasonisch schoonmaken zo meteen. Wat dacht je nou? Dit is dat trilbad. Ja, dat ultrasonisch. Ik doe het eerst even compleet er nog in. Ja, ik heb de helft eraf gehaald, want dan kan ik zien van of de busjes versleten zijn. Mensen die hechten eraan, aan hun klok, hoe raar dat ook is. Vooral oudere mensen, die... zal ik dat domme ding uitdoen, het lawaai? Die, vooral als het alleenstaande mensen zijn, hè, oudere mensen, die slapen erop. Die slapen heel slecht. En dan als om 4 uur de klok slaat, dan weten ze dat het 4 uur is. En als die een dag of 2 missen, dan bellen ze al. En die hebben ook voorrang. En als je dan ziet hoe blij ze zijn als je hem dan terugbrengt, dat is machtig mooi. Mensen blij maken is leuk. Vind ik het leukste wat er is. Ze mogen mij ook wel blij maken trouwens hoor. Maar had je dat zelf ik met klokken, dat ze jou gelukkig maakt zien?
Nou, gelukkig weet ik niet. Dat vind ik wel een heel zwaar woord. Maar ik kan er niet zonder. Ik kan er niet zonder. Maar ik heb in de kamer, daar staan en hangen er ook een paar. Nou, er loopt er nu 1. Maar ik hoef 's avonds dat getik niet om me heen te hebben. Ik ben hier al getikt van. Ik had dat ding in de dinges gedaan. Maar dan zie je het verschil al. Ja, hartstikke skin. Ja. Zie je dus zo, en dan kan ik dus zien, kijk, dat hier dus een busje zit. Wat dus niet goed is. Want dat is nog zwart. Dus daar moet ik een nieuw lagertje in maken. Dan is de patiënt misschien weer klaar. Dus de operatie valt mee bij deze. Dat is voor de cliënt ook prettig, want dan kost het minder. Klokkendokter Jacob Muurling, goedemiddag. Dag mevrouw. Ja. En de patiënt is klaar, hij wil wel naar huis. En er staat een welkomstcomité klaar, wat leuk. Maar waarom moet dit nou ooit van jou oernemen? Mijn zoons niet. Die nemen het niet over. Dus bij mij stopt het. Helaas. Ben jou ik bang dat dit werk nog net meer bestaan bloot? Nee, dit werk blijft wel bestaan. Er is nog 1 opleiding. En in Jouweren zijn ze ook bezig met een opleiding. En dat wordt ook rijksgoed goedgekeurd. Hè. Daar zijn ze mee bezig. En nee, dit blijft wel bestaan. Want die klokken moeten toch blijven lopen. Alleen het wordt voor de gewone mens straks niet meer te betalen. En dat is zo jammer. Wij zetten allemaal ons tekentje in de klok. En ook wel in de zakhorloges. En toen ik nog in Lemmer zat, daar zat mijn vader dus ook. En mijn grootvader die zat in Wolvenga en in Steenwijk. En dan vind ik nog de tekentjes in oude zakhorloges van mijn vader. En die van mijn grootvader kom ik, nou ja, niet meer zoveel tegen. Laten we zeggen 1 of 2 keer per jaar, maar je komt ze nog tegen. En dan denk je, oh, daar had die oude ook nog aan zitten knutselen. Wat leuk. Ja, dan krijg je rillingen. Ja, dat heeft wat. Zo. Dan gaan wij lekker naar bed toe. De dag zit er weer op. Welterusten en tot morgen.